Volgens minister van Financiën Kenneth Gijsberta treft de overheid geen schuld voor de huidige noodsituatie bij de Girobank en is ze daarvoor ook niet verantwoordelijk. Dat zei Gijsberta gisteren tijdens een statenvergadering over de situatie bij de Girobank. De minister wil nog wel deze week met een oplossing komen voor degenen die nu niet bij hun volledige rekening kunnen. Dat doet de regering, aldus Gijsberta, vanwege haar publieke en sociale verantwoordelijkheid. In het parlement is gisteravond een motie aangenomen om de minister van Financiën te dwingen een onderzoek te doen naar de oorzaak van de crisis bij de Girobank. Daarbij moet worden onderzocht hoe effectief de noodregeling is geweest die sinds 2013 voor de Girobank geldt. Ook moet de oorzaak worden onderzocht van de bankrun die cliënten op 10 december vorig jaar begonnen. 12 statenleden hebben voor de motie gestemd. De politie heeft gisteren 3 mannen aangehouden die bezig waren om onderdelen uit een auto op de Abacoweg te stelen. De mannen probeerden weg te komen toen ze de politie zagen. Die moest enkele waarschuwingsschoten lossen, maar uiteindelijk wisten de 3 gearresteerd te worden. Na de arrestatie vond een huiszoeking plaats. Daar zag de politie een illegale winkel in gestolen auto-onderdelen. Het lijkt erop dat de mannen al hun gestolen onderdelen netjes uit hebben gestald, zodat mensen die daarin geïnteresseerd waren ze konden kopen. Afgelopen maandag werd Curaçao opgeschrikt door weer een moord. 2 mensen werden doodgeschoten op straat in Cerro Papaya. De politie heeft de namen bekendgemaakt. Het gaat om Roderick Ilaria, geboren in 1983, en de nog jonge Christine Smit, geboren in 2001. Beiden zijn met meerdere kogels omgebracht en de politie heeft de zaak nog in onderzoek. Met de arrestatie van een vrouw gisteren in Rotterdam lijkt er meer duidelijkheid te kunnen komen in een zaak die zich op 10 september vorig jaar afspeelde in die stad. Een luxe BMW stond naast een luxe SUV Range Rover toen er vanuit de BMW op de Range Rover werd geschoten. In de beschoten auto zat een Curaçao's echtpaar, de schutters wisten te ontkomen. Nu heeft de Rotterdamse politie bekendgemaakt dat de vrouwelijke schutter in ieder geval aangehouden is. De zaak is nog verder in onderzoek. Het Curaçaose Toerismebureau is begonnen met het geven van massagecursussen. De cursus is georganiseerd met het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn en het ministerie van Economische Ontwikkeling. Het is de bedoeling dat in eerste instantie 20 Curaçaoënaars de cursus afronden. Daarna kunnen ze massages aanbieden aan toeristen op stranden, in hotels of in een spa op Curaçao. Ook een Toomba-koning moet naar school, tenminste als het om de jeugd Toomba-koning gaat. Crisander Leonora won afgelopen weekend de titel voor Toomba Juvenil 2020, jeugd Toomba-koning, maar daarna moest hij gewoon naar school. Gisteren werd hij ontvangen door zijn medeleerling op het Maria College. Crisander had zijn kroon op en was verder in vol ornaat en kreeg een warm welkom van zijn klasgenoten.